Goedemorgen en welkom hier. Schijn jeder einem hier te zijn. Schijnt te zijn dat we jaasman kan zijn. En ik wens dat ieder einer kan zich van jou je loten veilen. En ik wens me dat God wordt van jou te ons reden, dat ik kan uit de stich zijn. Immer waren, wanneer we terugkomen naar de kerk, wat de meeste of alle van ons en we zeggen gewand zijn, dan wens ik me immer, dat durft niet something zijn dat we worden, dus waar zijn de wachtje voor en hebben niets te krijgen. Die dingen wat we gewand worden, die worden zeer gewöhnlich en doorheen is het manchmal zeer boven ever. En we hebben beden dat niet durft niet meer zijn. Zo ja, we in de boodschap gaan, vrouw, ik kunt nog opnemen om je bed. Voor God, dankzij dat u van de eeuwige met ons bent. Du ziet voor 2 of 3 in die noemen verzameld worden, dan bent u met ons en we vrij ons. Wenn dat u dat gezegd hebt, geloven we van jou dat u bent hier. Ik bid voor iedereen die hier van jou in de kerk zitten en hoort. Ook voor iedereen die niet hier in de kerk is, maar hoort deze boodschap zes voor. Dat u met die geest was te ons reden. We zijn aan een thema wat die wichtig wordt. En ik bid dat ons dat kan wichtig zijn. Dat we dat moeten kunnen verstaan. En dat we dat moeten kunnen als een grote zegen in ons leven nemen. God, we bidden van jou dat u was te ons reden. Help mij, Heer, dat ik kan uit de stich zijn. En dat u alleen was kunnen dat woord geven. In Jezus' naam. Amen. Van jou is ons thema hetzelfde thema als wat ik een stukje terug op onze jugendingereis had. Zo wo onze jugend wat zich wel taufen laten, die komen met dem jugendingereis. En zo ik heb van jou dat thema van dezelfde leer. En dat thema van jou is Deepen, of wanneer ik zeg Deepen, dan red ik van taufen. Wat meent dat? Wat meent dat wanneer een mens zich taufen laat? Ik stel me zo voor, de ganse meeste wat hier van jou zetten. We hebben ons getauft, we kijken terug. Waarschijnlijk manchmal in onze gedanken. En gaan terug naar den dag als we eenmaal irgendwo, waarschijnlijk ver in de kerk. Ja, meestens wordt het zo zijn, geloof ik, wat we gewend zijn. Dat we in de kerk werden. En we leiden ons duipen van in een van de predikers. Ik weet niet wat die alle door hem gedanken heeft, want u aan die dag denken is, maar wie had hem dag behouden? Ik stel me zo voor, wie had hem behouden? Some van ons worden waarschijnlijk niet weten, woondag om kalender dat wird. We weten vielleicht ook niet, hoe maar woon jaar dat wird. Dat is ook niet wichtig. Ik heb nog manchmal de mensen gezegd, ik heb nog mal de jugend gezegd, dat het is niet onmogelijk dat een mens dat moet kunnen vergeten als hij mal getauft wird. Ik kan nog niemand zeggen dat een mens dat vergeten wordt hebben, maar wanneer dat wordt vergeten, dat is niet dat slimme ding. Wo wij niet, is dan vielleicht de vrouw, en dat is, wij er is something wat nog veel wichtiger is, als dat we ons getauft hebben. En zo van daar willen we hierheen gaan. Als ik deze boodschap heb gemerkt, frisch wat er even gestudeerd, dan wordt mij dat van frischem weerval, hoeveel weet dat is, getauft te zijn. En wat dat meent dat? Wat we ook gemerkt hebben, of wanneer we in de vergangenheid kijken, dan worden we dat bald zijn, dat wanneer we worden een aantal 100 jaar teruggaan, dan worden we dat zijn dat onze voorvaderen, ongeveer 500 jaar terug, waar onze voorvaderen dat eenmaal erkennen deden, dat in de kerk waar zij waren, die kerk had de mening van taufen verloren. En zo zij maakten dat, met indem dat zij in de Bijbel studeerden, maakten onze voorvaderen dat de mening van taufen in ihre kerk te die tijd, die werd niet biblisch. En zo daarin gingen ze eruit. En dat is voor het een grote vervalling geeft. Dat is voor de Mennoniten mal aanvangen, ongeveer 500 jaar terug. Wanneer we aan de thema denken, dan, mij heeft dat interessiert, mij door een beetje neer te laten.
Aber was wir wollen machen ist, wo jede Gemeinde ab ernst mit überwachen bleiben, ist, dass wir die Meinung von Taufe behalten. Und die Frage ist vielleicht, was meinst du damit? Wenn wir mal sagen, wir als Gemeinde, gerade wir von der, die hier sind, wir würden bei einmal gerne dort verlieren, dass die Wichtigkeit oder die Meinung von Taufe wird verloren gehen. Wo wird so etwas dort gerne passieren? Ein Weg, wo das passieren kann, ist, wenn wir mal sagen, aus dem Beispiel, dass wir haben nu eine Gruppe von jungen Menschen, das darf ich unbedingt, dass alles junge Menschen, wir brauchen das als ein Beispiel, und da sind, wenn wir mal sagen, eine Gruppe von vielleicht 12 oder 15, die würden sich gleich Deepen te laten. Von den 15 sind auch 13, die sind auch bekehrt. Die haben eine Erfahrung gemacht mit Gott. Aber es sind 2, die sind nicht bekehrt. Die verstehen ein bisschen mitzumerken, die verstehen sich, wo hier nur durch zu schmeicheln oder sogar durch zu lieben, dass die, was mit ihren Schaffen tun, dort anfangen zu glauben, dass sie sind auch bekehrt. So, wie taufen bis allem. Dann würde der Nächste bei ihm sagen, warte mal ein bisschen, das ist einer, der ist nicht bekehrt. Warum dürfen wir dem taufen? Dann würden wir sagen, weil wir wollen nicht immer ein plus Taufe haben, so wie wurde das beschwinden, alle taufen, dann wird die alle beseitigt. Und dann würde es einmal ein wichtiges Ding geben, dass die Gruppe alle getauft worden, als wer ist bekehrt. Wir können von der aus sagen, wenn wir als Kirche würden das verlieren, dann würden wir sehr bosig, jährlich sterben können. Was ich damit meine, ist, wenn wir als Gemeinde bringen würden, was sein, dass es nicht mehr wichtig ist, als ein Mensch bekehrt ist, wenn er getauft wird, dann mag wieder der ob, dass unbekehrte Menschen zu der Gemeinde anfangen zu hören. Die Meinung von Taufe. Wenn ihr in der Bibel durchhabt, muss bei Matthäus, das 3. Kapitel anfangen. Das ist, wo Johannes, der die Taufe deed, er nimmt ein Lied hier, ein Nährwasch von Taufe. Oder eine neue Meinung von Taufe. Ich weiß nicht, was die Wasch von Taufe ist, was verändert wird. Aber er sagt in Matthäus, das 3. Kapitel, alle vor, sagt er, Johannes, Deepen met Waut, dat je omkeren. Aber die, wat nu meekomt, is sterker als ik, dem ik niet weet zie de show te draaien. Die, wat je met dem Heiligen Geist en met vier Deepen. Dat wäre Gedanke, wat nog niemals wäre Evangelie kommen. Like, wat meist du met dem Heiligen Geist oder met vier gedeupt te worden? So, ich sehe nicht sehr bekannt damit, aber das Ding von mit Waut, Menschen taufen, wird nicht ein fremdes Ding. Im Alten Testament wurde auch getan. Johannes, der Täufer, der deed das. Aber er hat hier was näher. Er sagt, dort kommt eine Zeit, dann wurde hier mit dem Geist getauft. Johannes, der tauft viele Menschen. Wir fingen dort in Matthäus, wir lassen hier kurz ein Vers, wir fingen dort von Meier. Johannes deed Menschen taufen zu der Buße. En so die Lied, wat door Johannes in de Taufe kwam, die worden haar damit gewezen dat ik de Buße, mij dat leidt over mijn oude leven. En so, wanneer ik en du worden zijn doorgewaast en we hebben ons getauft van Johannes, dat we dan nu meinen dat ik en du haar nu een openheid dat je wezen, dat mij dat leidt wat ik in de vergangenheid heb gedaan, dat is Buße. Dat weer een goede ding. Hat nichts mit Glauben zu tun, hat nichts mit dem Heiligen Geist zu tun, aber hat mit zu tun, dass mein vergangenes Leben, das mir leid. Wie würde ich gerne ganz erwarten, dass diese Menschen, die würden sein, anders gewesen, nur dem, als vor dem, wenn sie hören, nu was sein, und das leid, was sie im alten Leben haben, was dort gehört. Das ist ungefähr, was Johannes sagt, und wie weit, dass da viele Menschen kommen, aus den Pharisäern, aus den Schriftgelehrten kommen, dann will Johannes den nicht taufen, wenn er wisst, dass diese Lieder haben nicht in seines Änderung. Diese Lieder werden nach Kraft so eingestellt aus Eier, und Johannes, er will es nicht taufen. Wenn er sagt dass sie haben nicht Buße. Some von diesen Menschen wurden Lothar getauft, ab dem Glauben.
in Apostelgeschichte 19 fingen wir dat. Wo some van deze wat eenmaal getauft werden van Bose, die worden frisch getauft, laat op hem geloven. Jezus zegt, als hij naar de hemel voordeed, dan reed hij door de jongen, dat is zijn laatste vertaal, in de Apostelgeschichte, het eerste kapitel. Daar werden nog meer vrouwen. En daar kwam de water op en waar het zei dat, wils Johannes diept met water, je over zullen en poordeel met den Heiligen Geest gediept worden. Wat redt hij hiervan? Nog eenmaal war het terug naar Jordan gaan, nog eenmaal frisch zich laten met water beeten, of aandokken, zo zeggen ze dat hij doen. No, hij redt van dat hier wordt wat komen, zond ons nog niet weer gewaast. Wat wird het? Dat is waar het in het vierde kapitel van reden deed, dat het juist plus een diep. Wanneer je in de Bijbel met hebt, het vierde kapitel, je kan hier een paar vers te lezen. Dat zegt, ziet immer door nou uit de eenigheid en juist te bewaren. Waar er is je met een ander verbonden blijven. Dat heeft maar een körper. Dat heeft maar een geest. Groot zo, als je alle er is een in dezelfde hoopning beroepen zijn. Dat heeft ook maar een Herrn, een geloven en een doop. Dat heeft maar een God, een Vader voor ons alle. Hij staat eeuwig alle, schaft er alle en leeft am alle. Zo, hier redt het van deze ene doop. Dat is dat wat Jezus van reden deed. Deze worden hier kregen. En dat is de Heilige Geest. Nu, tien deel in Apostelgeschichte, dan kwam deze doop. Apostelgeschichte, tweede kapitel. Hier kwam de eenmaal. De dag, wanneer je in de Bijbel doorgaat. Ik wil niet alles lezen, want ik moet mijn best gespoten hier door alles door te komen. Maar Apostelgeschichte, de tweede kapitel, waar we er maar gaan gaan. Als de Pinkstdag dan kwam, werden ze alle op een steed taub. En plötzlich hielden zij zoals een storm in ruisende geluid vom Himmel, zodat het im ganzen huis te heren weer, waar zij zaten. Nu komt het van waar Jezus gereed had. Dan zou ze met eenmaal tongen, als van vier. Op die zaden zich op jeder einen van aan. Zij worden alle met dem Heiligen Geest gevuld en vangen aan in andere spreken te reden, dan als de Geest aan dat je meilig maakt. Zo hier kwam deze doop. Hier worden alle deze mensen anders. Maar dort werden zij, wie kunnen vielleicht zeggen, fijne mensen. We weten niet waarom ze niet zijn fijn geweest. Maar hier kregen zij een nieuw leven. Hier kwam de doop. Hier kwam de ene doop van wat Jezus reden deed. Ook wat we eerst in Efeze van reden deden. Zo vandaar ons thema is, wat is de bediening van Deepen? De bediening van dat ik en u getauft zijn, maar door ontvangen met wat is van binnen passiert. Als een bijspel. Ten bijspel, doe je ik schafte in een fabriek waar ze eten maken deden. Dit is dat eten wat later wordt am stoer op een shelf zijn en doen ik worden in de lied worden de lang am stoer gaan en die worden zich de dozen nemen waar het eten bijna is. Während we in dit geschäft schaffen doen, dan moet ons geleerd zijn worden dat de jaren van ons wat van buiten en de doos worden nog dat papier nambaken wat er wat zeggen wat in deze doos is, dat de jaren die zijn ook verantwoordelijk zich dat zeker te maken dat het in de doos dat is wat het papier zegt. So we kunnen ons voorstellen dat dat wordt een weggepoort van het ganze geschäft zijn wordt, dat niet per immer worden laadje dozen met het papier uitgaan. Want dat wordt een täuschung zijn, dat wordt einfach bloß niet het rechte ding te zijn. Zo, wanneer we worden in deze fabriek schaffen, we kunnen ons voorstellen dat we worden deze zadels ombaken, dat we worden dat hebben zeker merken, als dat in de doos binnen stemt dat wat ik ombaken wordt.
wanneer het dan maar immer wordt doorkomen, wo de baas wordt zeggen, niet meer sehr wichtig, bak plus NW non. Wanneer dat niet maar half vol is, oder dat ze hebt wat andere pennen, maar we willen dit door non gebakt hebben, want dit is einfach plus zoals we dat willen hebben. We doen echt worden niet lang en dit je schaffen, dan worden we zeggen, hey, dit helpt ons aan. Dit meint niks, dit is niet meer waarheid. We kunnen datzelfde Beispiel gebruiken, wanneer we reden van mensen taufen. Wie zullen door kennen, over deze zaak ganz geloten zijn. Kraken don't, en wat van een gemeente we zijn, kraken don't, hoe we opwassen doen. Maar wanneer ik en du ons omzegt voor de vrouw, best u getauft. En dan wordt de vrouw op Jezus zien noemen, best u getauft. Wanneer ik dan moet zeggen, jo, ik zie getauft. Dan wordt u dat weten, dat deze man, die heeft zich bekeerd. Die leeft niet meer in zindelijk het leven voor zich. Dit is een bekeerde man, wat heeft een ervaring gemaakt met God. Oder de vrouw. Wanneer we bij hem worden en onze kerk doorskomen, in vreemde wat ons bloos op een alderse leven kennen deed, en die wordt ons brieven en die wordt zeggen, hast du die getauft? En die wordt bij hem antwoorden, ja, dat is de eerste getauft, maar die leeft immer nog een oude leven. Dat is niemand bekeerd. Die heeft bloos van buiten zich laten met water bejeiten als Inge Dukkels en dan wordt hij getauft zijn worden. Dan wordt de bald zeggen, dit is niet wat klaar is. En dan wordt ook zeggen, dit zegt mij niks. Dat zal niemand zo zijn. Daarin is de mening van taufen zeer wichtig, dat we die verstaan kunnen. En dat we ook daarna achten, dat we niet maar eenmaal op een laadje doosje, of op een arreste doosje, dem zadel ombaken en zeggen, hier is 500 gram van dit eten ben. En dan wanneer we het met een huis nemen, dan worden we die doos thuis opmerken, dan worden we zeggen, dit stemt kwast. Dat wordt een täuschung zijn. Dat wordt zijn am Stuur gewaast. Maar we reden van een geestliche poort. Wie wat getauft zijn, anders is dat een gouden denk om te denken, maar eenmaal, dat ik leid me moet taufen. Ik kan me niet voorstellen dat irgendwer hier van de hoorse deed, waar we zeggen, ik moest me taufen laten. Mij wordt door hand gewaarst en dan wordt me met geweld getauft. Ik wil het niet, maar het wordt dus gedaan. Mensen laten zich op verschillende wegen taufen. Wat ik nu met dit wil zeggen is, even wanneer ik in mijn leven terugkijk, en waarschijnlijk wirst du in die leven gelijk zo kunnen zijn, dat den dag als we ons mal taufen leiden, dan kunnen we nog lang niet alles verstaan. Dat heeft mij in mijn leven zeer gegaan. En ik vrees me van jou, dat God en onze jonge mensen, en ons wat we van jou getauft zijn, hier zijn ook jonge mensen met, maar dat we immer nog wassen kunnen. Dat is helemaal niet de instelling te denken, dat wanneer ik maar immer zeer veel gewassen, veel erkenntnis te krijgen, dan moet ik nu al waar tafel. Dat is helemaal niet de zin. De zin is, du en ik vangen als een kleine, dat er op een staat van een funkende dag. Wat ik meen dat is, wanneer een beetje stro, du wordt een stro rangegaan en du wordt immer antwoord door schweelt het nog een beetje, het is een beetje zo rood. Want de raagste wind even komt, dan zien we maar wordt nog wat fris rood. Want de wind nog raagt, dan wordt pusten, maar wordt even omvangen te brennen. Nee? En zo, some van ons waarschijnlijk weer met onze erkenntnis en de funkende dag van erkenntnis. We hadden een ervaring gemaakt met God. We deden dat zo goed als we wisten. En we leiden ons aan die tijd taufen. Dat is dus ganz raar. We kunnen niet mensen taufen, wij nu bij eenmaal eerst hier gekomen met zijn erkenntnis. We doen niet taufen op erkenntnis, maar je tauft doen we op een belevenis. Ik vrees me van jou dat God genoeg gegeven heeft, dat we kunnen blijven bij hem wassen. En some van ons worden vielleicht zeggen van jou, ik had het zelfs dus een beetje aan mij zo gevonden. En ik vind dat ook met andere mensen top zie, dat die manchmal zeggen, dat ik wens, ik had veel meer gewist, dan als ik me moet taufen leid.
Wenn er sagt, mit Taufe leid, ich werde so anerkanntlich, aber ich denk mein Bestes. Und weet je, dat is mijn verlangen van jou, dat we wel in deze boodschap niet in twijfel opwaken. Du en ik, als we ons Taufe leiden, wie wisten waarschijnlijk, ik stel me zover, wie wist dat we no de Taufe vrouwen deden, dat we wisten wo ons hart werd. Wie weten ervan jou dat we erkenden lang niet alles wat we nu al doen. En dat is een teken van dat we het geestelijke wassen. Iedermaal einer, die kijkt van jou terug en dank God dat hij heeft kunnen zo wassen. En daut, de teken van Taufe. Want de Taufe, zo schriftelijk is, dat is waar ieder einer dat op een openheid bekennen deed, dat ik ha dem Herrn aangenomen. En ik ha in niet leven aangevangen. Krijg zo als dan als de Jezus raufkwam op de Jünger, op een Pinkstdag, dan vang in niet leven aan. En 3000 mensen, we lezen dat weer, 3000 mensen deze dag, die vangen alle dat nieuwe leven. En wij dat zij in niet leven gevangen hadden, werden ze rijden om zich taufen laten. Alleen zoals ik al zei, wer een nieuwe geboorte beleefd heeft. Ruim maar het 6e kapitel, is mir immer een interessante kapitel. Ik weet mal ungefähr, vielleicht bin 18 Jahre terug, dan sehen wir mal weer, dat Römer het 6e kapitel hadden nog meest zijn mensen uitwendig geleerd. Dan dacht ik zo, wel, want dat zo zwaar is, dan moest ik dat ook uitvinden als dat gleich begonnen. En zo ik ik voer immer ter arbeid hier nog, en dan eines morgens, dan heb ik dat immer even gezegd, ik ben naar de arbeid voor, en ik verzocht dat immer zo even te zeggen, als wanneer ik dat te mijzelf reden deed. Dan kwam ik bij een krakje wat is vers, de 4e kapitel, de 4e vers, Römer het 6e kapitel, de 4e vers zegt het, wie worden met dem Deepen, met amtop en daut begroofd. Waarom hebben we dat hier verstaan, dat dit passiert niet dan als du en ik irgendwo op onze knieën en de kerk aansluiten met water duipen. Dat weer niet dat door een begroving passieren deed, dat weer al passiert. We hadden de entscheiding gemaakt dat mijn oude leven hier op. Ik begroof dit met Jezus, door Jezus zijn bloed. Dat weer mij weertvol, als ik dit vers van mezelf immer waar had gezegd. We worden met dem Deepen, met amtop en daut begroofd. Dus dit redt hier van de ervaring wat we gemerkt hebben. Dat wordt schriftlich niet recht zijn, wanneer we nu worden zeggen, hey, wie worden die nu taufen? Vielleicht beleefst dit nog mal later. We worden met dem Deepen, met amtop en daut begroofd. En wo wij, dat zo als Christus door dem Vader zijn herrlichkeit kon vom dood abgeweikt worden, we kunnen in een nieuw leven wandelen. Dit is waar we als God zijn kinderen wirklich verstaan, dat ik heb wat beleefd. Ik heb wat ouder kunt afstaan. Mijn verplauderd, mijn verloren toestand, dem heb ik kunt door de genade Jezus Christus los worden. En ik leef van jou aan de hoopning dat krijg zoals dat Christus opgestaan is, kan ook ik nu in een nieuw leven leven. En op dit is een wondervolle ding, want door een mens zich op dat laat taufen. Dat heeft niet met onze ene gerechtigheid te doen. In Titus, het 3e kapitel, de 5e vers, dat we niet dat we gerechtigheidswerken op te wijzen houden. Dat we uit zijn ene metlieden, Jezus zijn metlieden, we worden door nieuwe geboren, dat hij ons was en door den Heiligen Geest niet het leven geven deed. Dat is werkelijk het wondervolle ding. Du en ik weten, wie werden verloren, maar we hadden genade gekregen. Zo, mir aangeeft de boodschap hier een beetje top te nemen. We zijn meesters. Ik zei hier zo, ik had deze boodschap, deze lectie gehad met onze jonge mensen. En zo de vrouw is bij eenmaal, zo wat leert de schrift. Nou wat moet we checken, als een mens zal gedoopt worden.
En dit is wat wichtig is. Graag zo als wanneer we in een fabriek schaften en du en ik hadden de opgave en we waren dat papier nog te bakken. Wat is in de doosbenen? We worden dat kunnen verstaan, want de mens wordt gezegd worden, maar verder nog bakken, dat is merkt die zeker dat dit en dit en dit erbij is. Voor we als gemeente worden een mens taufen, dan zullen we dat klaar hebben, dat deze is nummer 1, is van nieuw geboren. Die heeft een ervaring gemaakt met God. Dat oude leven is afgestaan. Maar nummer 1, ik naar de nieuwe geboorte. Johannes het 3. kapitel, de 5. vers, die zegt, wanneer je niet worden van nieuw geboren wordt, kan je niet in mijn Reichtum, in mijn Himmelreich neerkomen. Zo dat weer ganz klar, dat moet passiert zijn. De tweede is dat we worden in geloven hebben aan Jezus als ons heiland. En de Apostelgeschichte, het 8. kapitel, daar weer Philippus met dem man wat naar Morenland voordeed. Ik wil het niet even lezen, want de tijd is te kort. Maar als die man wat immer erkennen deed, dat Jezus had zijn leven om Christus gegeven, dan vraagt Philippus allemaal eenmaal, geloofst u dat in die hart? En hij zegt, ik geloof dat. Dan zegt Philippus, dan jet die te taufen. Zo, we worden in dit geloven. We gaan niet op onze goede woordje. Dat laten we eerst al. Maar we geloven dat Jezus Christus heeft mij vergeeft. Ik geloof aan des Christus. Kijk, zo staat weer in het 18e kapitel in de Apostelgeschichte van een man die heet Crispus. Dat heet meestal Christus, maar dat weer een Crispus. Hij weer de heerste in de school. Maar hij moest ook maar komen, hij dat geloven deed. Zo, de tweede ding, dat is geloven. En dat laatste van de 3, wat ik hier heb, is dat er een leid zijn is over de zin. You know what? Wat wanneer een mens wordt komen, wel als ik taufen laat en weer te weten, hij had geen leid zijn over zijn vergane leven. Hij had zich pas neergelegd. Hij loog alomver en zei, waar hij wil abheren en zin leven, maar eindelijk weiter, hij heeft geen leid zijn. Hij wil nog langer in de zin leven. Dat wordt helemaal niet een ding zijn, dan wem getauft zu worden. Maar dat passiert, dat zo'n mens, die wordt iemand getauft. Heeft zich neergelegd. Als gemeente moeten we dat erkennen, dat we kunnen Fehler maken met dit. We als kerk worden eigenlijk keine mensen taufen, wat niet zullen getauft worden. Wat wirklich niet rijdt weer zum taufen. Wat wirklich niet een ervaring mee hebben met God. Niet mal een leid zijn. Wordt het aardig zijn als een mens nog mal weer fresh te taufen. Sommigen worden zeggen, er staat op plaats worden de geesteslastering van reden deed. Wie weet dat van jou, dat de geesteslastering heeft niets met taufen te doen. De geesteslastering heeft met te doen, wer des geloven. Want ik, des geloven van wat we van jou gereed hebben, wer is zum geloven gekomen, tot de erkennis dat er Jezus Christus alleen zie ik, waar geboren en ga ik uit het leven. Want ik bij iemand wordt André en zei, die ervaring, dat wordt van Zoton. En ik ga dat de anerkennung te geven, dem Zoton leven als dem Geest, dat wordt een lastering zijn, wordt niet vergeving voor ons. Maar een taufe op deze stad, dat kan ze geven. Dat een mens bij me wordt zeggen, mij ankert, wanneer je mij wordt op mijn geloven taufen. Dat is niet een lastering. Dit zijn toch dingen wat we als kerk zullen op ons wichtig nemen. Dat we niet worden te einfach dat nemen. Van de eerste dag is dat op sommige steden veel te einfach. Waar irgendwem op irgendeine ervaring wordt getauft, vielleicht al zum 2 of 3 Mal. Dat zullen we niet zo staan hebben. Maar we zullen dat wichtig zijn. We zullen dafür op zijn te horen, wat is des mens zijn belevenis geweest. Maar besonders wat mij wichtig is, dat we als gemeente kunnen met deze klaarheid wieder leven, dat we taufen mensen op in bekentenis, dat ze zijn zum geloven gekomen en te de boos zijn. Jeder einer, wer getauft ist, soll dat klaar hebben, ik leef dit leven. Anders dan zie ik een heisler. Ik leef me de tijd is op. Zo mocht God ons wieder in dit lijden inzijnen.